Een wel heel bijzondere locatie voor het operastuk Samson en Delilah. Het stuk wordt spelen midden in de opslagruimte van boekhandel Steven Sterk op de Gediek. Het is 8 meter hoog en al die boekenstellingen dat worden dus pilaren van de tempel van Dagon. En we hebben een tribune zet voor 400 mensen. Het wordt prachtig belicht, dus ja, we hebben echt een theater maken op een Gediek. De opera gaat door het oude Bibelverhaal van de Israëlische held Samson, die het verhalen rekkert op de Filistijnse Delilah. De twee kampen binnen in oorlog. Uiteindelijk verhiert Delilah Samson. Bonnema speelt zelfs Samson. Sint-Jin-speelster Carina Vinken speelt Delilah. Het hele stuk is onderdeel van LF 2018. Dat is geweldig in het kader van culturele haardstad. In het weekend van de reopening. En ik hoop een van de grote muzikale momenten van dit jaar, 2018. Komende weken wordt het stuk in totaal 3 keer spelen. De shows binnen op het Stuithast uitverkocht. De tweede voorstelling is compleet uitverkocht, 25. En dan hebben we nog 22 en 24. Dan hebben we juist nog wel wat kaarten. Maar het is haast gebeurd, denk ik. Ja, dat vinden wij natuurlijk mooi.